Hey YouTube, welkom terug bij een nieuwe review. Het is weer tijd voor Black IPA. Een halve liter uit Rusland van Brewlock. Deze staat al best een tijdje in de kast hieraan. Ik dacht, het wordt nu toch tijd dat we deze gaan reviewen. Hij is al van juni. Dus hij is al best wel oud, maar ik had deze eigenlijk expres laten staan. Omdat ik toch geen zin. Ik wilde deze eigenlijk wel reviewen als die wel wat ouder was. Om te kijken hoe die zich ging verhouden. Ik heb natuurlijk niet de verse versie ervan gedronken. Maar Russisch bier, echt. Ik hou er wel van. Er komen echt hele mooie dingen vandaan. Brewlock, weet ik eigenlijk niet of ik daar ooit wat, sowieso niet van gereviewd heb. Of ik wat van gedronken heb, geen idee. Iemand die Russisch kan, mag dit gaan ontcijferen. Ik word er echt helemaal niet wijs uit. Het enige wat ik weet is dat het een halve liter is en dat die 8,6% is. Ik heb even op Untappd gekeken. Het is een Double Black IPA. En er zit lactose doorheen. Ik heb even op de vertaalknop gedrukt op Untappd. Donkere mout stond er tussen bosbessen en lactose. Dus ik ben heel benieuwd. Allereerst het label, echt super vet. Echt heel cool. Geen idee of het ergens voor staat of dat het gewoon zomaar een afbeelding is van iets wat ze gaaf vonden. Weet ik eigenlijk niet. Maar het is een Double Black IPA. Geen idee hoe het bier ook heet. Het staat wel hierboven, maar ja, mijn Russisch is niet zo goed. Dus helaas. Maar ik ben heel benieuwd. Jullie weten, ik hou echt van Black IPA's. En eigenlijk altijd als ik een iets ga bestellen online of als ik iets naar een winkel ga, dan neem ik eigenlijk altijd wel een Black IPA mee. En althans, dat probeer ik altijd wel. En, deze kwam trouwens bij Bierloot 22 vandaan. Oh my god. Check die kleur. Dat is niet bruin. Dat is gewoon echt zwart. Zwart. Zwarter dan dit wordt het niet. Hij heeft toch wel iets nog een beetje bruinige gloed onderin. Ik weet niet of jullie het kan zien, maar ik zie nog wel een beetje een gloed onderin. Echt een super compacte schuimkraag. Heel mooi. Een beetje donker kaki. Hij is voor jullie iets lichter dan dat ik hem zie. Maar echt super mooi is die. Ik verwacht dat deze schuimkraag echt hele mooie ribbon lacing gaat geven ook. Je ziet hem hier al kleven aan het glas. Ziet er heel goed uit. Hele mooie kleur. Mooie schuimkraag. We gaan snel naar de neus. Oeh. Ja, die bosbessen. Die kom je wel. Echt dat rode fruit. Komt heel goed naar voren. Ruik ook wel een zoetje. Waarschijnlijk dan van de lactose. Heel benieuwd wat ik ga proeven. Ik ruik de mouten. Iets gebrand aan mout kom ik niet heel erg tegen. Vooral echt fruit wat ik ruik. En zoet. Heel benieuwd of we hier nog chocola en of koffie in tegen gaan komen. Proost. Melkchocola. Komt door de lactose. Er zit chocolademout waarschijnlijk in. Wauw. Het is. het heeft bijna iets pastry-achtigs. Vrij zoet.
Te zoet, ja, een beetje op het kantelpunt voor mij. Maar veel chocola, echt die bosbessen ook. Een mooie combinatie als je het mij vraagt. Chocola en bosbessen. En het zoetje van de lactose komt erin naar voren. Totaal geen... De mouten zijn echt... Of ze zijn gewoon verdwenen. Ze zijn er wel. Heel in de verte. Klein bittertje ook van de chocola. Echt, dit is wel echt een hele andere Black IPA dan dat je eigenlijk zou verwachten. Hangt meer eigenlijk een beetje richting pastry stout aan. Dat is wel een beetje maf. Is het verkeerd? Nee, vind ik het nog een Black IPA. Nou, hoppigheid. De hops die ga je zeker niet meer terugvinden na 4 maanden. Wat niet zo raar is. Ik had eigenlijk meer gehoopt op een toch wat meer mout te gaan proeven in het bier. En meer de chocola of de koffie. Maar het is echt, ja, de chocola komt echt zeker wel terug. Melkchocola. Bijna geen bittertje die er aan hangt. Heel klein beetje. En een zoetje van de lactose. Heel mooi mondgevoel trouwens. Nou, zoals je ziet blijft hij echt super mooi aan het glas plakken. Maar dit zit een beetje op de scheidslijn van is dit nog een Black IPA? Ja of de nee. Ik neig meer naar de nee. Het heeft meer een pastry dingetje eraan hangen. Is het een verkeerd bier? Nee, zeker niet. Dat niet. Maar om nou te zeggen dat het echt voor de volle 100% nog een Black IPA is, niet. Dat denk ik niet. Als ik hem dus binnen de stijl moet gaan raten, ik heb betere Black IPA's gehad. Ga ik hem, denk ik, ja, echt max echt een 3,75 geven. Tussen de 3,5 en de 3,75. Als ik echt naar het bier ga kijken, als ik hem echt lekker vind, zou ik hem echt wel een 4 geven. Maar ja, qua stijl vind ik hem niet echt een Black IPA hebben. Dus check Untappd. Ik ga denk ik wel uitkomen net aan. Tikt hij de 3,75 aan. Hij is zeker niet verkeerd, maar heeft echt ook meer ja, pastry-achtig iets eraan hangen. Wat het ietsje minder Black IPA maakt. Ben ik teleurgesteld? Nee. Nou nee, het is een lekker bier. Maar ja, het valt niet, voor mij niet echt binnen de stijl. Wat jammer is. Dus hij zal waarschijnlijk rond de 3,5, 3,75 eindigen. Linkje daarvoor vind je onderaan de video samen met linkjes naar mijn social media, Facebook, Instagram en dus ook Untappd. Een linkje naar Dutch Beer Collective waar je deze review gaat vinden samen met reviews van Thomas Opent en Beer Geek Holland en Beers with Douglas. Ik zal ook nog even kijken, geen idee of ze een website hebben. Deze waar ik denk het wel en anders een linkje naar hun social media. Kunnen nog even kijken wat ze zo doen. Heb jij bier van deze brouwerij op? Ik ben heel benieuwd. Laat even weten onderaan de video. Heb je deze gedronken? Laat even weten wat jij ervan vond. Vond je het wel een Black IPA? Of juist niet? Laat even weten. Ik ga deze nog even lekker opdrinken. Dit was hem weer voor deze review. En ik zou zeggen, proost en tot de volgende keer. Cheers.